Ja, premier Rutte sprak vanochtend daar in Brussel zijn medeleven uit voor de nabestaanden van de bemanningsleden van een Nederlandse marinehelikopter die gisteren neerstortte bij Aruba. Twee bemanningsleden kwamen om het leven, twee anderen kwamen er ongehavend uit. De schok is groot op de Nederlandse marinebasis op Curaçao. Op de Groningen zijn de mensen geraakt. Dat is natuurlijk begrijpelijk als je twee collega's verliest. Ze zijn op dit moment nog in de buurt van het wrak. Ze zijn daar de NH90 aan het bewaken. De helikopter stortte gisteren in zee, zo'n 12,5 kilometer uit de kust van Aruba. Over de oorzaak van de crash is nog niets bekend. De onderzoeken moeten nog plaatsvinden. De flight recorder, de zwarte doos, is vanochtend lokale tijd daar pas gevonden en nog niet uitgelezen. Dus ik kan u nog niets zeggen. De helikopter was op weg naar een patrouilleschip van Defensie. Bemanningsleden daarvan hebben de twee overlevenden uit het water gered. Hoe het kan dat zij het ongeluk wel hebben overleefd, is onduidelijk. Ja, dat is een hele goede vraag. Dat weet ik niet. Ik weet wel dat de twee mensen, de omgekomen collega's, zaten voor in de cockpit in de helikopter. En de twee overigen zaten in het grote middendeel. Defensie hoopt zo snel mogelijk de helikopter veilig te stellen voor nader onderzoek.